Hola. Quédate aquí un momento, por favor. Vamos a coger las tortillas. Así que no les falta gente.
Dat wil. Dus een keer ja, dan hartstikke verder hebben. Dan doen wij met 55. 55. Is er ook beter buiten? We hebben in nooit bij de circus gegaan. Dat is niet. Dat is niet bezig. Cultura fiesta,